Onder grote belangstelling is het park van de Midje-Iepener. In totaal is er bij 12 miljoen euro investeerd. Een heel bedrag in deze tijd van crisis. En er is vanzelfs ook concurrentie. Denk bij gelijk zo'n aqua zo in Ljout. Maar de eigenaars binnen ervan uitzoeken dat ze een origineel concept betocht hebben dat genoeg mensen op haar komen zullen. Bezoekers kunnen namelijk dicht bij de beesten komen. Nou, we komen hier in de grootste vogelkooi van Sanjezoe. Nou ja, je vielen ondertussen de groen al onder het voort een wijzakje. En de beleving is, nou, wij komen dichter bij de natuur. We rennen hier tussen alle bjemmen in die dus op heuphichten beginnen te groeien. En ondertussen rennen de vogels om ons heen. Wat zien we hier al jaren? Nou, we zien hier de kleine zilverreiger, de heilige ibis. Die staat hier mooi rustig om ons heen. In het park is een grut verskaat om beesten te zien. Daarvoor moesten wel de nodige vergunningen aanvregen worden en dat voelt nog net aan. De meeste kooien binnen intussen vult, maar nog net alle plekken binnen bezet. Voor apen dan heb je verplicht een dierentuinvergunning nodig. En wij zitten momenteel op het activiteitenbesluit dat houdt in het jongen x aantal beesten Sahara mee. En wij zitten op het randje daarvan. En wij zijn douane met de dierentuinvergunning, zeg maar. Zodra wij die binnen hebben, mij wij hier apen houden. En we gaan daarvoor het wel rekening mee houden in ons plan. Bij Sanjezoe hoop je ze tussen de 40 en de 50.000 bezoekers in het hier binnen te hellen. Ja, daar zit ik helemaal net doorheen. Wij onderskiën dus op onze eigen manier. Wij hadden versterking met het waterspark hiernaast. We hebben hier het hele noorden van Friesland en Greensland. Ik zit er totaal net doorheen.